Het zijn spannende tijden voor de heren van Kris Kros Amsterdam. Sander Huisman, een van de twee broers van de groep, en zijn vriendin Sabine Messelaar hebben afgelopen zaterdag een dochter gekregen en ook Yuki Kempe's vriendin Lizzie van der Licht is deze periode uitgerekend. Ook zij verwachten een dochter. Tekst gaat verder onder advertentie. De dochter van Sander en Sabine heet Trix Johanna Beb Huisman en is het derde kind van het stel. Sander showt Trix via een foto op Instagram terwijl hij haar een kus op haar hoofd geeft en zegt heel trots te zijn. De vriendin van Yuki was afgelopen donderdag uitgerekend. Toen schreef het Kris Kros lid bij een foto van hen samen op Instagram ontzettend trots te zijn op zijn vriendin. Ik weet echter wel dat elke zwangerschap anders is, soms wat makkelijker, vaak wat moeilijker. Vast en zeker, maar ik ben zo fucking trots op jou en hoe jij jou, onze, zwangerschap doormaakt, schrijft Yuki. Deze foto is van vandaag. 4 februari is de dag dat we uitgerekend zijn, maar ik maak me niet druk als ze ervoor kiest nog even binnen te blijven bij jou. Naast de foto van hen, waarop de zwangere buik van Lizzie de hoofdrol speelt, schrijft hij verder, de tranen na elke echo, die na onze eerste en afgebroken zwangerschap telkens spannend bleef. Hoor ik een hartje? Ja, en hoe zelden je klaagt, terwijl ik zie dat je het zwaar hebt, dat het zwaar is. Het management kan nog niet zeggen hoe het nu in huize Kempe's is en of Lizzie onderhand is bevallen. Of de gezinsontwikkelingen invloed hebben op de muziek die de drie heren van Kris Kros Amsterdam maken en hun plannen, is nog niet duidelijk. Een voordeel is natuurlijk dat er door corona weinig gepland staat, maar toch zijn de jongens altijd bezig nieuwe dingen te maken, aldus het management. Buzzeletsblokkade.